Nou, goeie. Hi. Wat ben je doen dan? Ik versta je niet, want we zijn Urkers. Oh, je komt uit Urk? Ja. Oké. Wat zijn jullie aan het doen? Met ponies wandelen. Oké. Want mijn oma woont hier. En zijn het de ponies van oma? Ja, en een beetje van ons. Oké. Want hoe vaak ben je hier dan? Elk weekend. Oh, dus je ziet ze wel regelmatig? Ja. En hoe heet deze pony? Cor. Cor? Ja. Oké. En Cor heeft wel een vlechtje. Ja, hier ook. Dat vond je wel mooi. En vindt hij het zelf ook leuk? Ja, hoop het. Ja, hè? En met wie ben je hier? Met mijn vriendin. Oh, je vriendin. En die komt ook uit Urk? Ja. Oké. En jij mocht even mee? Ja. Oké. Want jij vindt de ponies ook leuk? Ja, heel erg. Ja? En wie heb jij onder je hoede dan? Hoe heet die? Zwiebertje. Hé, maar wat is er nou zo leuk aan zo'n pony? Ja, heel veel. Nou, vertel. Je kunt erop rijden en ze zijn lief. Ja, nou, soms ook niet. Ja, zijn ze lief? Ja. Maar soms wel heel stout. Jawel, hè? Dan gaan ze ontsnappen of soms een bijtje geven, maar dat doet niet zeer. Oh, bijten? Ja, Hé. maar dat doet niet zeer. Hij geeft gewoon een klein beetje, maar dat maakt niet uit. Oh, oké. En hij houdt ook van likken. Ja. Hé, maar waar is het nou leuker? Is het hier leuker of in Urk? Allebei. Oh, ja? Ja. En wat heb je in Urk ook nog een paardje of een pony? Nee, ik heb 3 katten, 2 honden en vissen. Nee joh. Ja. Zo. Hé, en wat gaan jullie dan de hele dag doen? Met ze spelen en wandelen. En deze kan ook springen, dus ja, dan gaan we zo springen. Hij heeft er geen zin meer in. Nee, hij vindt het niet zo leuk voor tv, denk ik. Ik doe even een snoepje, want anders wordt hij ongeduldig. Oh ja? En wat geef je hem dan? Wat voor snoepje is dat? Snoepbrakjes, gewoon. We hebben ook snoepjes, maar dan wordt hij heel dik. Dat is net zoals bij mensen. Ja, Ja. Niet te veel snoepen. nee. Nou, ik zou zeggen nog een hele leuke dag, dames. Ja.